Een heel druk eerste weekend in Nederland voor Sinterklaas. De Goedheiligman zette niet alleen voet aan wal in Meppel, ook toerde hij door Zeeland. En op een of andere manier gaat dat nooit helemaal zonder slag of stoot. Piet! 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 Volgens mij naar rechts hoor. Moet er meer naar rechts. Ja, er is een probleem. Er zijn namelijk 2 Pieten weg. Wegwijspiet en Weerpiet zijn allebei kwijt. Weten jullie dan wel welke kant jullie op moeten? Ja, we hopen dat we de goede kant op gaan, maar ja... Ja, ik denk het wel, maar ja, ik weet het natuurlijk ook niet. Met slechts een kwartier vertraging komt Sinterklaas in Tholen aan wal. Sinterklaas is natuurlijk helemaal blij dat we aangekomen zijn in Tholen. Want die vindt hij altijd fantastisch. Het probleem is dat er altijd wel wat gebeurt hier op Tholen. Nou was de burgemeester haar Amstketting weer kwijt. Maar die is gelukkig gevonden. En we gaan er gewoon een feestje van maken vandaag. De Amstketting van burgemeester Van der Velde was gestolen door de verdwenen Wegwijspiet. Die zichzelf voor de gelegenheid had omgedoopt tot burgemeester Piet. Mevrouw de burgemeester en de Wegwijspiet, hebben jullie het een beetje goed gemaakt? Ja, we hebben het inmiddels een beetje goed gemaakt. Uiteindelijk ben ik blij dat ik mijn keten terug heb. En ik heb het ook achteraf wel begrepen waarom Wegwijspiet... Eigenlijk had hij een goed idee om alvast de Tholen af te reizen. En dan zelf maar voor burgemeester te gaan spelen, omdat hij dacht dat Tholen geen burgemeester had. Dus ik denk, ja, als dat weer dit jaar is, hoe moet Sinterklaas, is er toch een volwaardig man, moet toch door een echte burgemeester binnengehaald worden. Sinterklaas heeft de weg teruggevonden, u de Amstketting. En nu, sancties voor Wegwijspiet? Nee, geen sancties voor Wegwijspiet. Zand erover en we gaan nu vanmiddag nog lekker feest vieren met elkaar. Kijk er eens! Schitterend, schitterend. En toch gelukkig allemaal nog goed gekomen. Hè? De burgemeester was niet kwaad. En de Piet die spreek ik nog wel een keer toe, dat komt wel goed. Maar hij bedoelde het eigenlijk wel goed. En dat vind ik dan weer heel positief in het verhaal. Dus, maar ja, mooi welkom in Tholen, inderdaad. Wat zie je er mooi uit? Ja, ready! Wat hoop je te krijgen dit jaar? Cadeautje, een skateboard, speelgoedje voor onze baby, skilers en nog een hondje die skateboardt en Zoomer Kitty. Playmobil. En wat nog meer? Lego. Poesje die in een huisje zit en een poesje die naar me toe loopt en een poesje die ik vast kan houden. Zo, dat is een hele lijst. Vergeet jullie je schoentjes niet te zetten. Ook iedereen thuis, want anders wordt hij niet gevuld. Dus vanavond schoen zetten en dan vullen wij hem voor jullie.